Mensen, deze video heet I'm taking my voice back. Oké, ik ga het uitleggen. Ik voelde me gebruikt. Ik werd ook gebruikt door mijn hersenspoelde verleden en dingen die ik heb meegemaakt. En misschien dan niet helemaal seksueel gebruikt. Ja, wel dingen meegemaakt die negatief zijn seksueel. Maar echt gebruikt door alle dingen bij elkaar voel ik mij gehersenspoeld door mijn verleden. Dus I'm sort of used by the past and I'm used by brainwashing. And just now I'm gonna take my voice back. And that's all there is. And that's all, of course, there's more to come. And that's all I have to show you about myself for today. And okay, ik ga het even nu in het Nederlands doen. Ik neem mijn stem terug. Ik voelde me gebruikt. Ik voelde me gebruikt door hersenspoelen, zeg ik het goed? Brainwash, hersenspoeling. Ja, en daar kan je natuurlijk niet veel mee, daar kan je niet verder mee komen in deze wereld als je gebrainwashed bent. Natuurlijk wel, want er is altijd iemand die je helpt. En ook al ben je zo alleen, altijd wel iemand. En dat is natuurlijk, ik steun heel veel op God. En ja, dat is mijn grote steun altijd. En ja, zo kan ik mijn eigen stem terugpakken in deze wereld. En natuurlijk is het een hopeloze zaak allemaal, lijkt het aflopend met de coronatoestanden. En toch blijf ik hoop hebben, want ik denk ook dat de media helemaal in de war is. Met alle signalen die er zijn, die er komen. En ja, weet je, en soms weet je niet meer wat je moet geloven. En ja, Chamber of Payments, ik ga maar een beetje afleiding zoeken dan en jingles lopen draaien en liedjes draaien zoals Party Vision, de band Party Vision maakt van Jennifer Eetmatrassen. En dan, ja, dan moet ik toch weer lachen en dan denk ik, ja, kop op, moet verloren al verloren, meid. En ik ben altijd vrolijk, ik heb elke dag pijn, rugpijn, maar ik ben toch elke dag vrolijk en elke dag wel geestelijke pijn, maar ik probeer zoveel mogelijk dus vrolijk te zijn en alles. En daarmee probeer ik mijn leven te herpakken. Taking my voice back, zou je in het Engels kunnen zeggen. En ja, so far so good, wou ik zeggen, tot zover. Want tot zover gaat het goed. En dus laat ik het zo. Toedeloe.